Het budget een nijhaatstik in de inzet van F-16's van de vleerbasis Ljouwert. Jedde wienen die actief boppen het jeddere Joegoslavië en Afghanistan. Nou dus boppen de Middellandse Zee, voor de kust van Libië. Net een meer spannende missie voor de piloten. Voor een piloot is dat niet echt een spannende missie, gezien het feit dat een koopvaardijschip, waar we dan waarschijnlijk over praten, niet echt bewapend is. En ik denk ook niet dat Libië op dit moment daar luchtverdedigingsfregatten mee zal sturen met zo'n schip om dat te verdedigen. Dus de dreiging voor de vlieger zelf is laag. Ketels weer zelfs actief boppen het jeddere Joegoslavië. Hij die daar een soort verkenningsmissies. Doeweerder krijgt als nou in Libië net een soort gevaar om de luchtverdediging uitschakelen wie. Door het lage dreigingsniveau heeft het het is niet super spannend. Echter, men moet wel rekening houden met het ergste. Ook al is het dan misschien een technisch mankement, dat je dus in vijandig gebied terecht kan komen. Ketels vliegt nou met vrachtvliegtuigen. Ze kwamen ook wel in Libië. Die piloot is net onder de indruk van de militaire slagkracht van Gaddafi. Wat ik daar gewoon al militair materiaal heb zien staan, een paar lichte jachtbommenwerpertjes. Ik denk 20, 30 jaar oud, misschien nog wel ouder. Oud van Russische makelaardij. En verder heb ik niet echt iets kunnen waarnemen aan luchtafweergeschut op het vliegveld van Benghazi. Het is nog maar de vraag of de Nederlanders echt in actie komen. Voor eerst patrouilleren ze alleen nog boppen zee.